welkom bij weer een nieuwe aflevering van Thuis in Limburg. Gisteren was het zo gezellig met Maurice, dus vandaag doen we het weer. De uitzending bedoel je? Uitzending. Ja, nee, laat dat heel Absoluut. gelijk duidelijk zijn. Want we hebben weer fantastische gasten. Zeker weten. Wie heb jij? Ik heb Ralf Kreewinkel, de burgemeester van de gemeente Beek. Ik twitter wel eens met hem. Ja, echt waar? Ja, vraag hem er maar eens naar. Dat ga ik zeker doen. Ja. En wie heb jij? Ik heb de broertjes Linsen. Eentje speelt in Cyprus en eentje speelt bij VVV. Kijk, ook niet verkeerd toch? En we hebben natuurlijk aandacht voor de TVL triathlon in Stijn. En dat doen we met Bas Diederen, net Nederlands kampioen geworden op de sprintafstand daar. En we hebben Harry Impelmans, de voorzitter van de triathlon. Kijk, en wat we natuurlijk ook niet moeten vergeten is dat we weer muziek in de uitzending hebben. En deze keer is dat van niemand minder dan Johan Flemmix. We kennen hem. Wow, ja, dat moet ik net zeggen. Een en al feest. Een en al oranje normaal, maar dat is nou gevaarlijk. Ja, maar we gaan eerst naar iets anders kijken, want de burgemeester van Beek is namelijk ook gaan winkelen in de gemeente zelf, samen met onze eigen Pet. Met Pet? Ja. Oké. Even kijken hoe dat is gegaan. We zijn weer op bezoek bij een Limburgse gemeente en in dit geval is het voor mij bijna een thuiswedstrijd. We zijn namelijk in de gemeente Beek. En ik hoef dat niet alleen te doen. Ik word namelijk opgewacht door de burgemeester. Welkom in Beek. Ja, goedemorgen. Morgen. Ik ben er helemaal klaar voor. Ik ook. Laten we eens kijken wat Beek allemaal te bieden heeft. Ja, waar gaan we eerst heen? We beginnen op de markt. Dan laat ik je zien hoe ondernemend Beek is. Dan gaan we nog naar allerhande andere mooie plekken. Dan denk ik dat aan het einde van de dag dat je met me eens zult zijn dat als je het hebt over ondernemend dat je hier in Beek moet zijn. Ik ben benieuwd. Kom maar. Ja. Beek, wat valt er nou eigenlijk allemaal onder? Je hebt de kern Beek. Dat is waar we op dit moment zijn. Dan heb je Spouwbeek, Neerbeek, je hebt Kelmond, Geverik en Genhout. En dat is weer in te splitsen in Groot Genhout en Klein Genhout. En hoeveel mensen verschilt het dan tussen Groot Genhout en Klein Genhout? Nou, dat zijn er een aantal tientallen in dat gedeelte. Tientallen zelfs? Ja, dat zijn kleine verschillen. Ja. Daarom is het ook Groot Genhout en Klein Genhout. Ja. Maar de grootste kern is eigenlijk Beek met rond de 8000 inwoners. En dan krijg je Spouwbeek, Neerbeek en de andere zijn wat kleinere gehuchten. En alles totaal is hoeveel man? Ongeveer 16.500 inwoners. Dat is eigenlijk helemaal niet. Nee, het is een prima... Voor hoe groot dat de gemeente wel lijkt of zo. Ja, kijk, deze gemeente heeft natuurlijk een unieke uitstraling. Aan de ene kant heb je Dorpsen, waar we het net over hadden, die gehuchten. Ja. Aan de andere kant hebben we natuurlijk wel, maar daar komen we straks nog, het vliegveld. We hebben Mercado als grootste overdekte winkelcentrum van Limburg. Ja. Ja, en dat zijn twee gezichten die natuurlijk heel uniek zijn in één gemeente. Ja. Ja, ik ben benieuwd. Maar eerst gaan we natuurlijk naar het dorpsplein, zou ik bijna zeggen. Hè? Nou, dit is dus het centrum van Beek. Ja, dit is het centrum. Hier zitten een aantal speciaalzaken gevestigd. Moet je denken aan schoenmode, herenmode, damesmode. Ja. En het zijn speciaalzaken waar men echt een heine en verre naartoe komt. Omdat de kwaliteit die hier met name geboden wordt erg hoog is. Ja? Ja. Oh, okay. Kwaliteit is erg hoog. En het is gratis parkeren. Dat is natuurlijk ook een voordeel. Ja, dat is. Maar dat is niet zo super goed qua parkeerplaats. Er staat het toch heel snel vol. Nou ja, daar is die parkeerschijf voor geïntroduceerd, die we onlangs hebben ingezet. De blauwe zone, zoals dat zo mooi heet. Betekent, ja, je kunt gratis parkeren hier. En doordat we dat reguleren met een parkeerschijf, is er altijd plek over om een auto te zetten. En dat is natuurlijk wel ideaal als je hier naartoe wil komen. Ja, dat is niet het enige wat er hier in Beek te winkelen valt, toch? Nee, hier in het centrum zijn met name de speciaalzaken. En voor ieder wat wils hebben we Mercado, het grootste overdekte winkelcentrum van Limburg. En misschien kunnen we daar ook eens een kijkje gaan nemen. Zullen we dan eens gaan bekijken dan? Ja, dit is Mercado. Het grootste overdekte winkelcentrum van Limburg. Ja, hier ben ik inderdaad ook wel een keer geweest. Het is toch wel bekend hier. Ja, 60 winkels onder een dak. En de bedoeling is dat dit de komende jaren verder wordt uitgebreid. En dat het ook een facelift krijgt. Oké. En dat het daarmee nog aantrekkelijker wordt om hier te komen winkelen. Dus je gaat pimpen? Dat is wel de bedoeling. Nou, mooi. Ja. Nou, ik ben tussendoor heel even aangeschoven bij Pascal. Ik ben de voorzitter van de winkeliersvereniging hier. Ja, dat klopt. Ja, en daar vallen 60 winkels ondertussen? Nou, we hebben in totaal 64 winkels. 64. Noem ze even op. Nou, dan hebben we wel heel erg veel tijd nodig, maar je kunt altijd kijken op de nieuwe website van ons, www.mercadobeek.nl. En dan kun je alle winkels, tref je daar aan, wat hier onder één dak zitten. Oké, maar ja, je kunt wel zeggen dat jullie wel van alles wat hebben, toch? Dus
de algemene winkelervaringen, de meeste dingen die je in een stad vindt, hebben we hier ook. We hebben een heel gevarieerd aanbod van horeca waar we nu zitten, tot mode, tot levensmiddelen, sport. Het is heel gevarieerd aanbod. Eigenlijk vind je hier van alles wel wat. Ja, het grote voordeel is natuurlijk, er zit altijd een dak boven, dus jullie zitten... Ik neem aan dat jullie ook de meeste mensen hebben bij slecht weer, of is dat toch niet zo? Nou, dat is niet per se zo. Hier is eigenlijk 365 dagen per jaar goed weer, moet ik zo maar even te zeggen. Hè. Ja. Want ook als het warm is buiten en is het lekker koel binnen, dan is het hier prima voor toe. Ja, hier kun je ook nog gratis parkeren, zag ik. We hebben 1500 gratis parkeerplaatsen. Dat is fijn, hè? Ja, dat kan je wel zeggen. Ik neem aan dat mensen dat wel waarderen, toch? Ja, goed, het is gewoon een heel belangrijk issue. Mensen willen graag in ieder geval parkeren vlakbij de uitgaansgelegenheden waar ze naartoe gaan. Ja. En hier zit ook nog eens gratis, dus het is eigenlijk 2 vliegen in één klap. Ik hoorde van de burgemeester dat er ook plannen zijn voor uitbreiding. Ja, dat klopt. Ja, dus dat is natuurlijk mooi. Krijg je ook weer meer faciliteiten natuurlijk waar je rekening mee moet houden. Moeten jullie daar veel mee doen? Nou, je hebt het net al gehad over de parkeerplaatsen, maar wat we bijvoorbeeld ook hier hebben op woensdag, donderdag, vrijdag en zaterdag is gratis kinderopvang. Dus eigenlijk kun je als hele familie naar de Makado komen, de kinderen worden geëntertained en je kunt samen netjes op je gemak lekker je boodschap doen. Ja, en dan ben je eigenlijk in één keer klaar. Ja, onze Patrick Smees dus op stap met de burgemeester van Beek, Ralf Kreewinkel. En hij zit hier natuurlijk ook aan tafel. Welkom. Dankjewel. Nou, u heeft afgelopen weekend neem ik aan ook naar het EK voetbal gekeken. Ja, dat heb ik inderdaad gezien, ja. Ja, want u bent een echte voetbalfanaat. Ja, ik ben in ieder geval een hele grote voetballiefhebber, dat klopt. En hoe heeft u dan naar de wedstrijden gekeken? Ja, ik denk zoals iedere Nederlander heel gefrustreerd dat het niet liep. En hele hoge verwachtingen, maar helaas heel snel eruit. Zonde. Ja, absoluut. Maar in tegenstelling tot het Nederlands elftal hebben ze het in Beek wel goed gedaan wat betreft het voetbal, hè? Ja, in Beek heel goed. Cesar is gepromoveerd naar de eerste klasse, dat is heel mooi. GSV Genhout, die zijn er ook in gebleven. Dat was ook nog even lastig. Neerbeek na competitie. Alleen Spouwbeek helaas gedegradeerd. Maar dat betekent wel dat we volgend jaar 2 derbies hebben. En dat heeft ook zijn charme natuurlijk. Absoluut. Ja. Maar hoe leeft het zo binnen de gemeente? Nou ja, je merkt wel dat er een hele spanning op zit op het moment dat een elftal ergens om speelt. Ja goed, en Cesar is toch de vereniging van Beek. Genhout heeft GSV, dus heeft iedere kern. Neerbeek ook natuurlijk en Spouwbeek hebben een eigen voetbalclub. En je merkt wel dat zo'n gemeenschap wel meeleeft. En zeker die spanning die rond Cesar hing en ook een tijd rond GSV, ja, dat merk je wel. Ja, maar u zei net al, u bent een echte voetbalfanaat. U komt uit Kerkrade, ja. Dus Rode JC? Absoluut. Dat is uw ploeg? Ja. Ja? En ik heb begrepen dat u ook op Twitter heel actief bent. Klopt. En daar gaat het EK voetbal natuurlijk ook aan voorbij, daar kunnen mensen het zien. Ja, waarom die keuze om dat allemaal op Twitter te plaatsen? Nou ja, de keuze om te gaan twitteren is veel meer om toch dichter bij mensen te staan. Je ziet dat een medium is dat heel goed gebruikt wordt. Overigens net als Facebook en wat minder LinkedIn en Hives, dat is nu een beetje uit, vind ik. Om daar toch op een andere manier met mensen bezig te zijn. Mensen zien wat ik doe. Ze kunnen ook reageren en ik vind dat wel prettig. Dat brengt je toch, vind ik, dichter bij burgers dan wanneer je dat niet doet. Ja, want u heeft eigenlijk een hoop volgers, hè? Volgens mij is het van 1500. Ja, zoiets ongeveer dat aantal, ja. En hoe maakt u dan de afweging of er persoonlijke dingen op Twitter komen te staan en zakelijke? Nou ja, ik maak niet echt een afweging zakelijk of privé. Ik doe eigenlijk beide. Je ziet ook heel veel staan van het voetballen of van het werk of van mijn kleine. Dat staat er ook op. En ja, ik probeer gewoon dingen waarvan ik zelf het leuk vind om te melden. Dan wel wat ik denk wat interessant is voor mensen om te weten. Zeker als het om de gemeente gaat, die twitter ik. En ja, het kan wel eens gevaarlijk zijn dat je privé en zakelijk door elkaar speelt. Aan de andere kant denk ik ben wie ik ben. Ik ben redelijk informeel. Ik probeer ook heel bereikbaar te zijn voor mensen. En ach ja, goed, dan hoort daar wat mij betreft ook deze vorm van Twitter bij. En ik heb er tot nu toe ook nog weinig klachten over gehad, moet ik zeggen. Ja, want Maurice gaf al aan dat u met hem onder meer twittert over Roda natuurlijk. Ja, klopt. Ja, goed, hij heeft een hele afwijkende mening daarover. Maar goed, ik hoop hem misschien dit jaar toch te kunnen overtuigen. Oké. Wat is uw standpunt erin dan? Waar gaan de meningen over? Nou ja, Maurice is toch veel meer voor VVV en ik voor Roda. En rond die derbies dan twitter je wel eens wat. Ja, maar ik kan me voorstellen als burgemeester zijnde dat u misschien toch op bepaalde uitspraken aangesproken wordt op Twitter. Bent u zich daar bewust van? Ja, je bent je wel bewust ervan. Maar ik vind dat niet anders dan wanneer ik zo'n uitspraak in een café zou doen of wanneer ik iets elders zou vertellen. Kijk, je moet gewoon opletten wat je zegt. Aan de andere kant, als je alleen maar bang bent om afgerekend te worden, dan gaat dat zo ten koste van jezelf. En ik probeer echt mezelf te blijven, dicht bij mensen te staan. Zo heb ik altijd gefunctioneerd. En ik merk ook dat dat tot een klik leidt met mensen. Ja, goed, en dan probeer je natuurlijk, en het is me tot nu toe ook gelukt, moet ik zeggen, om domme dingen te doen. Maar ja, goed, als het een keer gebeurt, ja, dan moet je daar ook de consequentie van inzien.
Ja, want bijvoorbeeld uw collega-burgemeester Onno Hoest van Maastricht, die is met Twitter gestopt omdat een uitspraak wat betreft het voorval in Alphen aan de Rijn verkeerd was gevallen. Begrijpt u dat hij die keuze dan maakt om daarmee te stoppen? Ja goed, ik ga natuurlijk niet over zijn Twitter dingen, daar ga ik geen commentaar op geven. Ik snap wel, en dat was ook de reden. Kijk, als je frequent twittert en ook op Facebook zit en je bent daar eigenlijk dagelijks mee bezig, ja, dan krijg je ook veel reacties. En dat is in Beek nog redelijk overzichtelijk. Maar als je dat in Maastricht doet, ja, dan kan ik me voorstellen dat dat factor maal 10 is. Ja, en als dat bovenop je werk komt en ja, mensen verwachten toch dat je gaat reageren, dan kan ik me voorstellen dat die afweging gemaakt wordt. Ja, nu gaf u op Twitter ook aan dat u afgelopen weekend voor Vaderdag van uw zoon Luca een boek heeft gekregen, Gijp. Ja. Het gaat over René van der Gijp natuurlijk, voetbalanalist en oud-profvoetballer. Ja. Ja, daar bent u heel trots op dat u dat boek ontvangen heeft? Ja, ik ben helemaal fan van Van der Gijp. Ik vind het fantastisch om te zien en ook de manier waarop dat hij dat doet. Natuurlijk, het is een bepaalde rol, maar het geeft wel iets extra's in het programma. En ik vond het leuk dat ik van de kleine dat boek cadeau kreeg. En ik heb het al bijna uit zelfs. Ja? Ja. Aha, maar die kleine die is natuurlijk 1,5 nu bijna. Ja. Dus die heeft het natuurlijk even voorgeschoten gekregen van iemand anders. Ja, ik denk dat daar wel enige hulp bij geweest is, maar dat maakt niet uit. Maar wilt u hem ook een beetje meenemen in de voetbalwereld, zeg maar? Ja, natuurlijk. Kijk, je hoopt toch dat hij voetbal leuk vindt. Maar als het niet zo is, dan is het niet zo. Ik bedoel, ik ga hem niet pushen van hij moet voetbal leuk vinden. Maar goed, hij heeft natuurlijk wel een truitje van Nederlands elftal. En ja, er is ook wel een bal thuis. Dus dat ga je wel krijgen, ja. Ja, want hoe bent u zo als vader? Ja, ik probeer er voor hem te zijn wanneer het nodig is. Het is vaak lastig ook wel combineren met toch het veel weg zijn vanuit de gemeente. Maar goed, je probeert toch dingen te doen. En ik heb bijvoorbeeld één vaste ochtend, dat is papa-ochtend. Ja, die heb ik gewoon voor hem ingeruimd en daar brengt ook niemand vanaf. Nee, en gaat u dit jaar ook nog op vakantie? We gaan ook nog op vakantie inderdaad, naar Spanje toe en dan gaat hij mee. Ja, want hoe ziet uw ideale vakantie eruit? Nou ja, toch vaak even afschakelen. Je bent toch het hele jaar bezig, je maakt heel veel uren, je bent eigenlijk constant bezig. Hè? Je bent 7 keer 24 uur burgemeester. Ja, en als je er dan even echt uit kunt en eens even zonder verplichtingen zit, dat is wel lekker. Dus zo'n vakantie zal het wel worden. Ja, nu bent u in Kerkrade ook al wethouder geweest. Ja. Dat is natuurlijk een veel grotere gemeente dan de gemeente Beek. Ja. Hoe heeft u die verschillen ervaren? Ja, in het begin merkte ik dat het niet zozeer zat in de grootte van de gemeenschap aan zich. Want dat is redelijk vergelijkbaar, vind ik. Omdat ook in Beek heel veel verenigingsleven is, heel veel sociale activiteiten. Dat spreekt me ook wel aan. Maar met name de grootte van bijvoorbeeld het ambtenarenapparaat. Ja, dat was wel even wennen. Ik was gewend om per onderdeel wat ik in mijn portefeuille had een vaste ambtenaar te hebben. En nu zie je dat gewoon een ambtenaar 3, 4 dingen tegelijk moet doen. En dat was voor mij wel even omschakelen. Maar dat heeft zich inmiddels ook wel gepakt, vind ik. Ja, maar dus inderdaad, omdat het een kleinere gemeenschap is, krijgt u misschien meer de ruimte om echt naar de mensen toe te gaan. Ja, ook dat. Nu heb ik dat in Kerkrade ook altijd proberen te doen. En ik probeer dat in Beek ook, om heel zichtbaar te zijn. Aan de andere kant, je moet ook uitkijken dat je niet altijd en overal bent. Want het risico is dan weer dat als je er een keer niet bent, dat je dan daar weer commentaar over gaat krijgen. Dus je moet het wel gedoseerd doen. En ik vind het ook belangrijk dat we dat als team doen, als college van burgemeester en wethouder. En dat ook raadsleden zichtbaar zijn. En niet alleen maar de burgemeester is. Ik vind dat moet je als gemeentebestuur moet je dat als team doen. En dat betekent ook dat ik daar heel sterk op inzet. Dat het niet altijd de burgemeester moet zijn, maar ook de wethouders een hele goede kans moeten hebben om ergens naartoe te gaan en heel zichtbaar te zijn. En ik moet zeggen, dat lukt heel goed. Ja, nog even terugkomend op het EK, want in Kerkrade is natuurlijk de Nieuwstraat. Dus daar kan het gevaarlijk zijn als Nederland tegen Duitsland moet. Dat is dit jaar gelukkig meegevallen, maar dat is in het verleden erger geweest. Heeft u daar als wethouder zijnde ook nog destijds mee te maken gehad? Nee, dat was voor de tijd dat ik wethouder werd. En ik moet zeggen, het is ook beperkt gebleven tot een aantal incidenten waarbij het ook nog zo was dat, en de mensen kunnen zich dat ongetwijfeld herinneren, er een oproep was bijna van Mart Smeets om vooral te komen kijken. Heeft ook heel veel kwaad bloed en ook ergens ook bij mij gezet. En als je even daarna kijkt, tuurlijk, er wordt getoeterd, er wordt met auto's gereden, maar over het algemeen verloopt dat redelijk rustig. En je merkt dat de mensen van Kerkrade en Herzogenrath over en weer een gezonde rivaliteit hebben. Tuurlijk moedig je je eigen ploeg aan, maar niet dat dat op vechtpartijen uitdraait. En alleen die ene keer, maar nogmaals, dat was denk ik ook een stuk uitlokking bij, helaas. Ja, helaas, inderdaad. Maar gaat u met zo'n EK ook zelf de kroeg in, zeg maar, om het te ervaren? Nou, we hebben altijd in de familie een oranje party. Dat betekent dat we met de familie bij elkaar komen en we dan daar het feest vieren, als er een feest te vieren valt. Nou, dat viel dit jaar iets tegen. Dus op die manier beleef ik het EK. En soms vind ik het ook wel lekker om gewoon rustig thuis te kijken. Om ook echt het voetballen mee te krijgen. Ja, en dan over 2 weken begint de Tour de France. Ja. Heeft u daar ook iets mee met die wielersport? Ja, ik vind het hartstikke leuk om te kijken. En daar waar ik de kans heb, ga ik ook meestal er naartoe. Ronde van Limburg, Amstel Gold Race, noem maar op.
Dus ja, ook dat wordt spannend. Zeker met de Rabo met 6 Nederlanders erbij, de Rabo-ploeg. Dan verwacht ik wel wat van. En ook Vakant Soleil. Ja, toch met Hogeland hoop ik erbij dat we toch wat Nederlands inbreng hebben. Ja, want op zich natuurlijk het wielrennen op zich speelt in Limburg ook een belangrijke rol. Er zijn verschillende wielerevenementen. Maar toch heeft de gemeente Beek ervoor gekozen om van de status wielergemeente af te zien. Ja. Waarom is daarvoor gekozen? Nou, dat heeft niet zozeer te maken met wielergemeente ja of nee. Wij zijn begonnen met een nieuw evenementenbeleid. En in het evenementenbeleid hebben we gezegd, laten we ons nu richten op typische Beekse evenementen. Denk bijvoorbeeld aan de lichtstoet. Daar komen met carnaval tussen de 20.000 en 25.000 mensen op af. We hebben de Paasveemarkt, waar vergelijkbare aantallen opkomen. We hebben de Lucia-markt, de Lichtkoningin, als enige in Nederland. Dat zijn typische Beekse evenementen, waar ook de eigen vrijwilligers en ook de eigen ondernemers geld in stoppen. Dat willen we bevorderen. En als je kijkt naar het wielrennen, dan zie je dat met name Valkenburg de echte wielergemeente is wat mij betreft. En, ook daar vindt dit jaar ook het WK plaats natuurlijk. Ja, en ook Sittard Geleen heel wat start- en finishplaatsen heeft van allerhande rondes. Dus wat wij gezegd hebben is, wij gaan niet meer zoeken naar startplaatsen van bijvoorbeeld een NK of een Vuelta of dat soort dingen. De Ronde van Limburg maken we een uitzondering op, omdat die altijd traditioneel in Beek zat en ook blijft wat ons betreft. En natuurlijk is het zo, als de Amstel Gold Race komt, dan blijft hij gewoon door Beek gaan. Als er toertochten zijn, dan zijn die gewoon welkom om door Beek te komen. Alleen we gaan niet meer actief inzetten om wielerevenementen actief naar Beek te halen. En dat is de reden waarom dat wij zeggen, we kiezen voor Beekse evenementen en niet meer voor wielerevenementen. Maar je kunt zich voorstellen, want er zijn wel reacties gekomen natuurlijk van links en rechts die het er anders tegen aankeken, die het er niet zo mee eens waren. Kunt u dat begrijpen? Ja goed, iedere discussie of ieder besluit leidt wel tot discussie. Daar moet je ook niet voor weglopen. Alleen denk ik, als je in deze tijd geld voor evenementen uit wilt trekken, dan moet je dat heel gericht gaan doen. En ik denk dat de mensen in Beek ook wel zullen begrijpen dat wij de voorkeur geven aan die evenementen. Pak even zo'n Paasveemarkt en zo'n Lucia-markt. Die zijn meer dan 100 jaar oud. Ja, dat is een bepaalde status die vrijwilligers door al die jaren heen met keihard werken hebben verdiend. Ja, dan vind ik het niet gek dat je als overheid zegt, daar willen we ook een steuntje in de rug geven. En het niet specifiek aan een of andere wielerronde die 1 keer langskomt. Ja. Waar je dan wel het hele bedrag aan kwijt bent. Nu zijn er toch wel bepaalde maatregelen waarin u terechtkomt die genomen moeten worden, beslissingen. Ja. Maar u bent nu zo'n half jaar burgemeester? Iets meer dan een jaar. Iets meer dan een jaar, excuus. Ja. Maar bent u voor die tijd toen u ermee begon, want u bent de jongste burgemeester van Limburg. Toen heeft u natuurlijk... Geweest. Nou ja, toen heeft u natuurlijk een bepaald beeld gehad van het burgemeesterschap. Ja. Kijkt u er nu anders tegenaan? Ja, zeg ik altijd. Ja en nee. Je kijkt er in zoverre niet anders tegenaan dat ik een bepaalde manier van werken heb. Die heb ik ook geprobeerd vast te houden. Ik denk dat dat in Kerkrade goed gelukt is. En dan hoop je ook dat dat in Beek aanslaat. Ik denk ook dat dat zo is. Dat er best een klik is tussen de gemeenschap en ook het functioneren. Zoals ik dat nu als burgemeester doe. Ook met de raad en het college. Aan de andere kant, er zitten altijd hele specifieke thema's die aan het burgemeesterschap kleven, die je misschien op voorhand anders voorstelt. Denk bijvoorbeeld aan iemand een huisverbod opleggen. Ja, dat is heel ingrijpend. Daar moet je wel heel goed over nadenken voordat je zo'n stap zet. En dat zijn dingen, die merk je pas echt door burgemeester te zijn. Ja, nou toch op jonge leeftijd al inderdaad. Maar hoe kijkt u dan naar de toekomst? Hoe ziet u die voor zich? Ja, ik probeer nu vooral een zo goed mogelijke burgemeester te zijn voor de gemeente. En wat de toekomst brengt, zie ik wel. Als je me een jaar voor dat ik burgemeester werd gevraagd had, zie je over een jaar burgemeester zijn, had ik ook niet gezegd ja. Daar was ik op dat moment ook niet mee bezig. En dat kwam langs. En je solliciteert dan zo van, nee, heb je ja, kun je krijgen. Dan word je het ook nog. Ja, en dan zie je pas wat echt voor een fantastische job, maar ook wat voor een fantastische gemeente Beek is. Ja, daar gaan we met heel veel plezier tegenaan. Dus de komende 5 jaar is wat mij betreft vol voor Beek. Nou, dan wens ik u in elk geval veel succes de komende 5 jaar ook. Want in Beek valt genoeg te beleven. Ja. Dat heeft onze Patrick Smeets ook ervaren. Want hij is natuurlijk al eerder met u op pad geweest. Ja. En zo heeft hij ook ervaren dat in de gemeente Beek men ook kan Nordic wolken. En daar gaan we nu naar kijken. Nou, de tassen liggen gelukkig in de auto. Maar alsof ik nog niet genoeg had rondgelopen in de Mercado, gaan we nu wandelen in de natuur. En niet zomaar wandelen, nee, Nordic walking. Patrick, ook voor jou de stokken voor het Nordic walken. Dankjewel. Moet ik hier nog iets van weten of is het gewoon vasthouden en lopen? We hebben zo te zien. Pak ze onder het handgreepje even vast. Zo. Even kijken naar de lengte. Ja, arm is evenwijdig aan het aardoppervlak. Prachtig, mooi. Dus we hoeven hier niets aan te wijzigen. Wat moet je weten van de stokken? Rechts, wacht, volgens mij is dit links, hè? We hebben linkse en rechtse handgreepjes. Wacht even. Net aankleden als een handschoen. Van achterkant naar binnen, het duimpje door het gat. Ja. Even voor mij, want ik zie dit natuurlijk geen mensen van mijn leeftijd doen. Ik ken niemand die dat doet.
Waarom is dit nou goed? Dit is goed voor je, omdat je 90% van je hele lichaamsspieren gaat gebruiken met Nordic Walking. Oké. En als het na een aantal lessen je juiste techniek hebt, is het heel minder vermoeiend ten opzichte van gewoon lopen. Oké. Ja? En we gaan dit proberen. Oké. Zaak is het op te letten dat je niet de stokken zo voor je neerzet, maar probeer schuine weg naar achter weg te zetten. Je armen gestrekt te houden. Of bijna gestrekt te houden. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. Pas one. Als we omhoog gaan, Patrick, een iets kleiner pasje en wat meer ondersteunen met je armbeweging om naar boven toe te lopen. To guide you. Find out what Daar is de burgemeester. Zo heren, halverwege de wandeltocht. Ik zie jullie zijn al mooi door het groen geweest. Ja. Maar we zijn hier bij de Keutelbeek. En dat is de beek waar de gemeente de naam aan ontleent. Oké. Ja. Dus hier is de oorsprong, zal ik maar zeggen. Hier is de oorsprong en wat jullie hier zien, dat is nou een voorbeeld zoals het straks in heel Beek gaat uitzien. Het is een heel mooi project waarin die Keutelbeek wordt opengemaakt. Zodat je naast het bestrijden van de wateroverlast ook nog een keer dit als een toeristische wandelroute kunt zien. En zal in de komende jaren zeker een van onze hoogtepunten worden. Oké, dus die gaat daar straks overal doorheen, door het centrum, door de Mercado, door het vliegveld. Nou, dat zal het niet zijn, maar wel door het centrum van Beek. Die gaat er helemaal doorheen lopen. Ja, dat is wel en waar gaat hij dan eindigen? Die gaat eindigen in de buurt van Neerbeek. Daar gaat hij ook doorheen of erlangs, daar zijn we nog niet helemaal uit. En vervolgens mondt dat uit in de Geleenbeek. Oké. you can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can. Jacques, doe ik het een beetje goed? Ja, het valt me reuze mee. En Ja? zeker omdat je het de eerste keer doet. Kijk, het is er toch. Handhaving van de pools, dat is al vrij keurig. Ja. Ik denk als je een les of 4, 5 zou volgen, dan had je het wel onder de knie. Ja, ik wist helemaal niet dat mensen daar les moesten volgen. Ach, kijk toch. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do. Hey Pat, hey. Ik zie je hebt het gehaald, heel mooi. Ja. Kom naar boven, vertel ik je meer over deze prachtige plek hier aan Oké. Beek. Oei. Ik heb wel hoogtevrees. Is dat een probleem? Geen probleem. Ik vind het wel spannend zo hoog. Nou, welkom aan de Oude Meulen. De Oude Meulen. De Oude Meulen. In 1802 is deze meulen opgericht. En die is in 1971 opnieuw gerestaureerd opgeleverd door de gemeente. En op dit moment dient het vooral als een landmark, zoals ze dat zo mooi noemen. Ja. Maar daarnaast is het ook mogelijk voor groepen om hierheen te komen. Ik vind wel het mooie rustiek hier. Het lijkt wel iets uit de Tour of zo. Ik zie hier zo'n hoop fietsenrenners langskomen. Ja, dat zou er zo in kunnen passen, want we zijn hier aan de Adsteeg. Dat is de bekende berg in Beek, waar onder andere het Nederlands kampioenschap wielrennen is. Oh, dus er worden ook allemaal wielrenfinales gehouden hier? De Ronde van Limburg finisht hier, de Vuelta is hier geweest, de Amstel Gold Race niet te vergeten, Ja. het Nederlands kampioenschap. Ja. Dus alles wat met wielrennen te maken heeft, ja, dat komt hier samen in die wielergemeente Beek. En ja, de Adsteeg is daar een heel duidelijk beeld van, wat denk ik bij heel veel wielerliefhebbers ook heel bekend is. Ja, dat past wel. Ja. Ja, ja. Ja, Beek is een sportgemeente, want naast wielrennen hebben we natuurlijk ook een hele bekende karatevereniging. We hebben het handballen, hè, de Lions, waar we ook als gemeente Beek in participeren. Ja. Dus we zijn ook een hele sportieve gemeente. En ja, ook dat zie je denk ik heel terug in dat ondernemende van deze gemeenschap. En dat is wel leuk om te zien. We zitten nog altijd op vakantiepark de Weerterbergen in Weert. En het is tijd voor muziek voor Johan Flemmings. En die gaat zingen Alle Duitsers op het strand. Hey, het is keilekker weer, ik kan mee naar het strand. Alle Duitsers op het strand, shalalali, shalalala. Graven kuilen in het zand, shalalali, shalalala. Ze bezetten heel de kust, shalalali, shalalala. Zijn zich niet van kwaad bewust, shalalali, shalalala. Schijnt de zon, dan komt die karavaan weer uit het oosten aan. Met z'n allen in een lange rij zie ik die Duitsers weer. Dan merk ik keer op keer,
Duitsers in de rij. Shalalali, shalala. Zonder schroom spreken ze mensen aan. Niet in het Nederlands, maar einfach in hun eigen taal. Haal je dan je schouders op, krijgen ze een rode kop. En roepen dan iets vreemds wat ik niet kan verstaan. Alle Duitsers op het strand. Shalalali, shalala. Graven kuilen in het zand. Shalalali, shalala. Loop je de duinen voorbij, zie je ze rijden dik bakken. Hier en daar maakt soms een Hollandse meid in een duinpan een hamburger klaar. Hé, vrouwlein, kunnen Sie mich insmeren? Alle Duitsers op het strand. Shalalali, shalala. Graven kuilen in het zand. Shalalali, shalala. Ze bezetten heel de kust. Shalalali, shalala. Zijn ze niet van kwaad bewust. Shalalali, shalala. Shalalali, shalala. Shalalali, shalala. Ja, alle Duitsers op het strand zong die, maar we hebben nou 2 Nederlanders hier aan tafel, 2 Limburgse jongens. Edwin en Brian Linssen, welkom. Edwin, om met jou te beginnen. Vorige week zat Willem Jansen hier, die moet vader worden. Jij bent net vader geworden van een zoontje, Noah, proficiat. Ja, dankjewel. Hoe gaat het? Ja, supergoed. Hij heeft het goed. Hij doet het goed, mama doet het goed. Dus ja, en papa heeft wat gebroken nachten. Maar, ja, is het nog erger? Nee, het S'nachtstruik? valt mee. Hij slaapt nou 7, 8 uurtjes. En dan, oh, wat klaag je over, man. Ja, dus dan is het s'nachts een keer om 5, 6 uur even eruit. En dan weer snel verder slapen. Brian, trotse oom? Absoluut. Ja? Ja, mooi. Hoezo mooi? Wat is er mooi aan? Het is de tweede keer dat ik oom word en ik vind het steeds leuker Van je worden. andere broer Patrick ben je ook al... Ja, ik vind het steeds leuker worden, dus... Dus het wordt tijd voor zelfactie. Nee, oh. Je hebt scorend vermogen, dat weten we. Nee, daar weet je helemaal niks van. Nou, de laatste tijd wat minder, maar ik bedoelde op het veld. Maar Edwin, even naar dat vaderschap. Hoe bevalt dat? Hoe heb je daar... want volgens mij heb je er lang naar uitgekeken. Ja, lang naar uitgekeken. Een complexe situatie eigenlijk. Ik ben in Cyprus gebleven. Mijn vrouw wou in Nederland bevallen. Dus de laatste 7 weken van de zwangerschap ben ik er niet bij geweest. Voor de mensen die het niet begrijpen, je voetbalt in Cyprus bij AEK Larnaca. En nou ja, de kans was dus ook aanwezig dat ik niet bij de bevalling zou zijn. En, normaal gaat een eerste bevalling, duurt meestal best lang, een dag. Alleen juist deze bevalling duurde 8 uurtjes. En dus ik was in het vliegtuig op het moment dat Noah geboren werd. En gelukkig een tussenstop in een Paphos en daar kreeg ik te horen dat ik vader was geworden. Ja, wat gaat er dan door je heen? Dan zit je in dat vliegtuig. Volgens mij kan het dan echt niet snel genoeg gaan. Nou ja, dat duurde, daarna was het nog 4 uur. Het duurde heel lang. Je zit met mensen om je heen die niet weten wat er aan de hand is. En je toont wat emotie, alleen die kijken je aan en denken van doe niet zo gek. Maar wat bedoel je met toon emotie? Echt, ja, dan gaan er wel eventjes wat tranen over je wangen. En je ziet de eerste foto via de WhatsApp binnenkomen. En ja, je bent er niet bij. Je voelt je toch, ja, op dat moment, je bent de eerste keer vader. Je voelt je heel trots. Aan de andere kant, je bent er ook niet bij geweest en dat is heel raar. Ja. En het gevoel vader te zijn. Ik heb vaker Brian al in de uitzending gehad, jou ook. En we weten dat jullie allebei, dus pap heel jong al verloren. Ja. Tussen Brian heel jong en jij was een jaar of 12 als ik het goed heb. Jij hebt toen die rol al een beetje op je genomen, zeker wat betreft Brian. Ja. Hoe anders is dit? Kun je dat überhaupt vergelijken? Nee, kan je niet vergelijken denk ik, maar... Het gevoel is toch wel een beetje anders. Het mooie is nu kan ik Brian loslaten en dan kan ik met Noah bezig zijn. En dat werd ook wel eens tijd. En, nee, het is gewoon, het is nou echt voor jezelf. En dat is gewoon een heerlijk gevoel. Waarbij Brian natuurlijk de eerste 15, 16 jaar van zijn leven, waar ik hem echt heel erg als ook een zoon gezien heb. En op een gegeven moment moet je dat loslaten en wordt hij ouder. En, ja, dan moet je je niet meer zoveel met hem bemoeien. En dat klinkt heel raar. Ja, ik ben benieuwd, Brian, kan hij dat überhaupt loslaten? Ja, jawel. Hij kan dat wel. En ik moet zeggen, het is ook wel goed zo. Hij heeft me op weg geholpen. En,
ik moet nu de dingen zelf invullen hoe ik ze wil invullen. En af en toe een beetje hulp van hem en van zijn moeder zelf, dat hoort er gewoon bij. En Zeker op voetbalgebied heb ik het gevoel dat je nog bij hem vaak om advies gaat. ja, om advies, het gaat gewoon vanzelf. Je praat eigenlijk iedere dag samen over voetbal. En hij zegt... Hebben jullie echt iedere dag contact? Bijna? Ja, iedere dag. Niet bijna, eigenlijk wel echt iedere dag. Ja. Ja, dus dat is echt een hele close... En Edwin zegt zelf net, van, hij heeft jou min of meer ook als... Heb jij dan hem ook een beetje als vader of als grote broer? Hoe heb je tegen hem aangekeken? Toch wel een beetje als vader. Soms dingen niet durven zeggen tegen hem, omdat je weet dat je ze anders erover krijgt. En, Ja, ik ken je een beetje. Ik zou ook niet alles hebben durven zeggen tegen hem. Dat zei ik dus ook niet aan tafel, dat snap je natuurlijk wel. Ja. Maar verder ook wel, je weet dat hij goed op je let en dat hij het beste voor je wil. En, ja, dat merk je toch wel aan alles. Ja. Edwin, dan zit jij in de herfst, in de nazomer van je carrière, laat ik het zo noemen, 31 als ik het goed heb. Ja. Contract bij AEK Larnaca, heb je al 2 fantastische jaren gehad. Wat zit er in de planning? Wat zijn je ambities? Ambities? Gewoon heel eerlijk zijn. Het leven op Cyprus is fantastisch. Het voetballen op Cyprus is ook heel goed. Alleen, ja, hoe ouder je wordt en je gaat echt genieten van het leven, dan moet je toch je ambitie blijven houden. En je moet professioneel blijven denken, ook al is die zon er en ook al is die barbecue er en het zwembad er. En, lijkt me moeilijk. Ja, daar begin ik nu op een punt te komen dat ik zeg van, wil ik nog een keer wat doen? Wil ik nog op een bepaald niveau blijven? Dan zal ik die stap nu moeten maken om weer ergens te gaan voetballen waar je 2 keer per dag traint in plaats van 1 keer per dag. En waar die focus toch wat meer gericht is op het echte professionele. Er zitten nou heel veel voetballers voor de buis die denken, waar heeft die man het over? 1 keer per dag trainen, lekker aan het zwembad liggen, s'avonds een cocktailtje. Ja, dat is misschien het verschil van hun met mij. Ik ben ambitieus, ik wil altijd het beste naar boven halen. Maar dat professionele heb je altijd gehad, van jongs af aan. Ja, daarom betrapte ik me de laatste maanden er een beetje op dat ik dat een beetje aan het veranderen was. En ja, dan moet je heel snel voor jezelf een knop om gaan zetten van ik kan 2 dingen doen. Ik kan zo door blijven gaan en weten dat na volgend seizoen afgelopen is en dan kan ik op 32-jarige leeftijd mijn carrière beëindigen. Of ik draai die knop om en ik ga vol hier in Cyprus ervoor. Of we gaan kijken of er misschien nog wat anders mogelijk is. Speelt er iets? Zijn er clubs met interesse? Ja, er zijn een aantal clubs in Nederland met interesse. En, namen? Nou, dat kan ik, laat zo zeggen, ik heb met Excelsior gesproken, oude trainer Leon Flemings. En, ik heb nog een jaar contract in Cyprus en dat werd gewoon een heel moeilijk verhaal. Verder nog 2 clubs waarbij Willem II interesse heeft, aangaf dat ze interesse hadden. En dat is niet... Het heeft zich niet doorgezet en de Graafschap heeft aangegeven dat ze interesse hebben, heb ik mee gesproken. En alleen, dat is een wachtende... Wanneer moet je terug naar Cyprus? Volgende week. Dus het is eigenlijk voor jou, je zit in de wachtstoel en anders vol aan de bak in Cyprus? Ja, gewoon vol in de bak. En de kleine mee, gelijk dan? Ja, gelijk. JJ en Noah gaan gelijk mee? Mijn vrouw en de kleine gaan gelijk mee die kant op om... ook daar te wennen samen en dan hebben we daarna 1,5 week vakantie en dan gaat het beginnen. Als jij dat hoort, denk je dan ook hetzelfde als mij? Lekker voetballen, 's middags een beetje aan het zwembad liggen. Dat teken ik voor. Precies, als ik het zo hoor, dan denk ik, als ze morgen bellen, dan lig ik aan het strand overmorgen al. Dat idee heb ik ook, maar je hebt het van dichtbij meegemaakt. Je bent er ook vaker geweest. Wij zijn er met TV Limburg geweest. Het is wel echt... tempting, zoals die Engelsen zeggen. Het is top, ja. Ik ga volgende week ook met hem mee nog eventjes snel. 3 dagen op en neer. De laatste dagen van de vakantie pik je daar nog even mee. Ja, precies. En het is gewoon lekker, joh. Het is fijn leven. En als je daar gelukkig bent met je vrouw, met je kindje dadelijk en je kan lekker voetballen, ja, waarom niet? Laat gaan. Wat wil je nog meer, zou ik bijna willen zeggen. Jij zit bij VVV. Hoe kijk je terug op afgelopen seizoen? Ja, gemengde gevoelens natuurlijk. Eerste seizoen zelf top, of top in ieder geval goed. En daarna begin je het tweede seizoen zelf ook goed. Dan kijk je dus nou vanuit je eigen bril, hè? Van mijn eigen bril, ja. En daarna natuurlijk wat minder. Wat dingen gebeurd. En
Ja, dat is niet goed afgelopen allemaal precies. Maar nu is het weer een nieuw seizoen en we moeten gewoon 1 juli moet ik gewoon bij VVV melden en gewoon vol aan de bak gaan om terug te krijgen wat ik vorig jaar aan het begin had en dat het hele seizoen vol te kunnen houden. Ja, je hebt de tweede helft minder gespeeld. Bel je dan ook vaak met je broer? Van godverdomme, die zet me er langs. Nee, dat valt op zich wel mee. Dadelijk hebben we de bond van het vloek over ons heen trouwens, maar hij belt niet. Ja, we bellen heel veel. Want volgens mij heb jij wel wel een mening. Nou ja, we bellen heel veel daarover en ik geef hem ook het eerste wat ik doe is altijd kijken naar hemzelf. Eerst in de spiegel kijken, ja, zeg je. eerst zelf in de spiegel kijken, wat doe je eraan en doe je er genoeg aan om de trainer te overtuigen. En ik kan aan hem horen wanneer hij het wel doet en wanneer hij het niet doet. En op het moment dat hij het wel doet, dan heb ik er moeite mee hoe mensen met hem omgaan. Op het moment dat hij het niet doet, krijgt hij van mij te horen en dan zeg ik tegen hem van je kan zo'n leuke carrière krijgen door hard te werken. En omdat je gewoon zoveel talent hebt. En gebruik dat dan ook. En, hoe goed is die? Brian is nog niet heel goed, maar kan heel goed worden. Alleen daar heb je juist de mensen om je heen nodig. En dat heb ik zelf in de voetballerij meegemaakt. En, jij was ook heel vroeg heel goed. Ja, en daar moet je door kunnen groeien. En het vertrouwen van mensen om je heen, dat is het allerbelangrijkste. En die iets van jou willen maken. En daar had Glenn de Boek in het begin heel veel vertrouwen in hem. Waarin Lokhoff de laatste periode het in mijn mening naar hem heeft laten afweten. Oké. Wat ga je eraan doen? Ik kan maar één ding doen. Het komend seizoen is Lokhoff nog de trainer. Jij maakt nog deel uit van de selectie. Dus... Ja, je bent aan het ding aan het vissen die niet nee, horen, ik ben aan het vissen naar... ik laat hem een poepie ruiken en ik zal laten zien wie Brian Linssen is. Daar ben ik aan het vissen. Ja, en dan heeft de trainer er weinig mee te maken. Of dan nu de Boek voor staat of Lokhoff. Ik moet gewoon knallen. En zodra ik echt goed train en goed speel, dan moet hij niet om me heen kunnen. En dat is in principe de insteek waarvoor ik nu wil voor gaan. De trainer kan volgend seizoen niet een Brian Linssen. Dat hoop ik, daar ga ik vanuit. Dat ga je regelen, daar ben ik ook van overtuigd. Dat ken ik. Mannen, hebben jullie de EK een beetje gevolgd? Dus kijk je me aan. Met welk gevoel en waar? Ja, want jij bent natuurlijk niet op vakantie. Ja, voor jou was vakantie in Nederland, thuis. Heb je ook thuis gekeken? Ja, alle wedstrijden thuis. Ik kan niet met veel mensen om me heen kijken. En, naar Nederland zelf dan? Naar Nederland zelf. Ja, heb ik ook. En, nou ja, gewoon zeer teleurstellend. Nogmaals gebleken denk ik dat je eerst als team moet denken en daarna pas als individu. En Nederland heeft het andersom gedaan. Nederlanders zijn eerst uitgegaan van de individuele kwaliteit en daarna pas gedacht van dan komt de rest vanzelf. En wat had Van Marwijk anders moeten doen dan? Ik vind het heel moeilijk aan te geven. Ik denk dat die kopjes van de spelers anders hadden moeten staan. Ja. En die hebben niet goed gestaan. Is er gewoon in de loop van het laatste half jaar niet, doordat alles eigenlijk voor de wind ging, te veel gemakzucht ingeslopen, Brian? Gemakzucht weet ik niet, maar ik denk bij de bondscoach dat het wel allemaal wel goed zat. Want het is eigenlijk bijna hetzelfde team, alleen de spelers zoals je ziet zijn echt allemaal een beetje mannetjes geworden. Ik zei gisteren in de uitzending tegen Willy Dullens, ik zeg met die verdediging van het Nederlands elftal blijft VVV niet in de Eredivisie. Dit is internationaal toch echt een drama, of niet? Ja, Maurice, jij weet zelf. Ah nee, jij weet dat niet. Verdedigen begint voorin, maar dat was in jouw tijd niet. Nee, dat was in mijn tijd nog niet. Nee, maar je moet eerlijk zijn. De verdediging is niet goed, maar je kan ook zoveel kwaliteit voorin hebben. Op het moment dat zij voorin de mensen laten lopen, zoals Robben vaak liet lopen. Sneijder op het middenveld vaak liet lopen. En dan kun je nog zo'n goede verdediging hebben, nog zo'n goed middenveld hebben. Maar dat gaat hij op een gegeven moment opbreken. Ja, dat is duidelijke taal. Een team is meer dan de 4 beste spelers. Precies. Brian, ben jij volgend jaar seizoen 1 van die 11 beste spelers? Ja, ik wil een goede afsluiting. Ja, tuurlijk. Kijk, Edwin, hoop ik. Jij heel veel succes met het vader zijn in de eerste plaats en op tweede plek met het vinden van de geschikte club. Of dat nou Larnaca is of een andere club die dan in Nederland zal zijn. Dat begrijp ik goed toch? Ja. Heel veel succes. We gaan jullie daar nog terugzien bij het gaten schieten. We gaan er tussenuit voor de reclame. We zijn zo bij terug.